aan het ding. Oh, pardon. Dat is alleen maar verbreden. Nou, wat je nou ziet, dus zo'n zwerm, die schep je altijd van onder naar boven. Dus niet, ja, en bij voorkeur niet met een veger. Een ganzenveer is heel mooi, of een vleugelveer of zo. Een veger, daar komen bijen in die haren te zitten, zelfs in een bijenveger. Nou, die geven alarmstof af en de kortste keer als je met een veger bij bijen komt, dan zijn ze helemaal, worden ze helemaal wild. Dus van onder naar boven ga je proberen of je die zwerm, tenminste dat ga ik proberen. In het emmertje. Of ik hem in dit emmertje kan krijgen, ja, want dat is de enige schepkorf die ik hier kon vinden. Mm-hmm. Of die Kenneth uiteindelijk gevonden heeft. Dus nou, ik ga dit eronder houden. Zo. Nou, dan moet ik zien dat ik die bijen. Ik zie het al eens. En soms zie je immers wel dat ze nat sproeien met water. Ja, om ze zogenaamd rustiger te maken. Ja. Ja. Wegen de vleugels is dat meestal, zeggen ze dan. Kijk, nou komt hij er aan die kant uit, hè? Ja. Ja. Zie je, hoorde je dat hij los? Nee. Ja. Dan ga ik even omhoog, dan doe ik hem weer naar buiten. Zie dat hij helemaal... Wauw! Nou, nu zitten dus die bijen hierin. De vraag is, waar is het meisje? En de vraag is, waar is de koningin? Ja? Nou is dit een ongelukkige korf natuurlijk. Want als je een mooi ronde schepkorf hebt, dan lopen die bijen allemaal langs de rand